Welkom bij de Geheimen van. Vandaag hoor ik van Michiel Rutte en Pierre Reinders alles over het geheim van Gijsteren. Goedemiddag. Goedemiddag. Hi, Paul Rutte. Ik ben Pierre Reinders. Meneer Reinders, ik heb begrepen dat u mij wat meer kunt vertellen over het geheim van Gijsteren. Nou ja, ik zal proberen dat te vertellen. Dat geheim van Gijsteren, dat zal ook wel een gedeelte te maken hebben met de echte watermolen van Gijsteren. We zitten hier namelijk niet bij de Gijsterse watermolen. Gijsteren, daar ben ik geboren bij die watermolen, maar we zitten hier bij de Rosmolen. En de Rosmolen, als we dan buiten Gijsteren en de mensen praten dan over de Gijsterse molen, dan denkt iedereen hier aan de Rosmolen. En dat zal wel te maken hebben, denk ik, omdat deze Rosmolen die ligt in het landgoed van Gijsteren en Spraland. En dat is eigendom van de baron van Gijsteren. Dus dan denken ze dat dit ook bij Gijsteren hoort. Dus dan praten ze niet anders over de Gijsterse molen, dat is de Rosmolen. Maar Oostrum, dat hoort geografisch. Die Rosmolen die hoort geografisch bij Oostrum. Dus dat is eigenlijk een groot verschil. Hè? Dus als ik het goed begrijp, dan hebt u niet hier gewoond, maar in een andere molen. Nee, ik ben geboren in de Gijsterse watermolen. En dus die Gijsterse watermolen, dat is een heel andere molen als de molen hier van Oostrum, de Rosmolen. En omdat die Gijsterse molen misschien zo weinig bekend is, dat kan ook te maken hebben met de bewoner van toentertijd van de Rosmolen. Dat was namelijk een Frans Derks. En die Frans Derks die is van de molen van Gijsteren hier naartoe getrokken. Dus die nam eigenlijk als Gijsterse molenaar, ging hij hier in Oostrum op de Rosmolen wonen. Zo zal het wel gebleven zijn. En dan die Frans Derks, ja, dat was een bijzonder iemand. Hè. Die zouden wij kunnen vergelijken met een oermens. Groot, sterk, fors gebouwd. En dan had hij een mooie, korte stoppelbaard, ja, zoiets. En dan oersterk, hè. Ja, dat heeft iets bewezen dat hij een keer de tram die uit de rails was van Venray naar Oostrum, dat die uit de rails was. En stonden de mensen daar te hijgen en te toppen om hem erin te krijgen. En toen zegt Frans, ga eens even naar de kant, jongens. En je ging dan met de rug tegenaan staan en je zet hem er weer in. En toen lachten ze hem uit. Hè. En toen zat hij er wel weer naast. Kijk, dat was die Frans Derks die hier gewoond heeft. En zodoende heeft die Rosmolen ook een bijzondere betekenis gekregen, denk ik. Dus om die reden is deze molen bekender als de andere molen. Maar ik ben toch ook wel benieuwd naar die andere molen. Is het mogelijk om daar een kijkje te gaan nemen? Nou, ik ga je daar graag naartoe brengen. Dan gaan we daar eens even rondkijken. En dan kan ik je ook nog meer vertellen daar van die watermolen. Die heeft toch een bijzondere betekenis. Daar zit ook het geheim daar in die watermolen. Dat zal ik je dadelijk wel duidelijk maken. Nou, ik ben heel benieuwd. Laten we maar naar de Gijsterse watermolen gaan. Prima. Meneer Reinders, dus dit is de enige echte molen van Gijsteren. De ene echte watermolen van Gijsteren, ja. En uit welk jaar stamt deze molen dan? Ja, dat is eigenlijk niet bekend. In een of ander boek, het bundelboek, daar wordt er geschreven in 1650 dat er al een molen was in Gijsteren. Maar of dat toen een watermolen was of een windmolen, dat is eigenlijk niet bekend. Maar naderhand, in 1750, is het wel bekend dat er een watermolen stond. Waren uw voorvaderen altijd al de eigenaar van deze molen? Voor zover als ik weet, vanaf ongeveer 1800 was de familie Derks de bewoners en eigenaar van de molen. Een van die zonen, Derks, dat was die Frans Derks, die is ook van hier naar de Rosmolen getrokken. Maar in 1896 heeft mijn opa de watermolen kunnen kopen van een broer van Frans, André Derks. En die is toen naar Boxmeer vertrokken. In 1923, toen trouwde de dochter van mijn opa en oma, die trouwde toen met Wim Reinders. Dat was een boer op de Spiekert in Gijsteren.
En die gingen toen hier het boerenwerk hoofdzakelijk doen. Het maalwerk, dat bleef mijn opa doen. Maar ik zeg, de boerderijen werden groter en er kwam meer vee, er moest meer gemalen worden. En dan in de zomerdag, de watermolen is helemaal afhankelijk van of er veel water komt of niet, want energie die moet je hebben van het water. Hè. Dus toen dacht mijn vader, ik ga er een motormaalderij bij leggen, dan kan ik in ieder geval altijd vooruit. Dat heeft hij in 1933 heeft hij dat gedaan. Toen werd hij ook meteen eigenaar van de watermolen en het agrarische bedrijf. En toen naderhand is hij zelf ook wat meer naar de molen toegetrokken, meer maalwerk en toen heeft hij het werk meer door de knecht op het veld laten doen. En dat ging zo stil heen tot, ja, wat zal ik zeggen, jaren 35, 36. In de zomerdag was het dan heel zwakjes. En toen kwam er een keer een aanvraag van een jeugdgroep of ze niet hier konden komen kamperen. En ja, zegt mijn vader, misschien dat je dan de watermolen kunt gebruiken als woning. En ja, dat vonden ze fijn. Ja, een zwembad hebben we hier bij de hand, het water en een prachtige speelwei hebben we hierbij. Ja, dat werd zo. Verschillende jaren ging het goed, tot aan de oorlogsjaren. Ja, toen was het anders. Toen kreeg je die tijd van dat alles op de bon was. Ja, de dieselolie kwam op de bon. Dus de motormaalderij werd minder. Dus de watermolen moest weer eens een goede beurt hebben en extra werk aan verrichten. En dat kwam ook mooi uit, want onder de oorlog het graan dat gemalen moest worden, dat ging ook allemaal op vergunning. En ja, je weet, hè, dus armoede, te weinig bonnen. En de mensen hier in het dorp die konden af en toe een zakje koren kopen bij de boerentafel of hokken. Dat werd dan hier stiekem op de molen gemalen. Dus dat was veel werk voor 's avonds laat en 's morgens vroeg. En dat ging zo. Die oorlogsjaren ging dat goed. Maar er kwamen ondertussen ook nog meer bezoekers op de molen. We kregen ook bezoek van onderduikers in die oorlogsjaren. Die moesten ook een heenkomen hebben. En dat was hoofdzakelijk alleen maar voor de eerste dagen, eerste paar weken. Maar werd voor die mensen een goed onderkomen gezocht. Dus die bleven hier zo ook heen komen en weggaan. En dat ging tot eind half oktober bij de slag om Overloon. Toen kwamen de Duitsers, die namen het kasteel, gingen ze bewonen, namen ze een hele groep soldaten. En toen namen ze de watermolen ook in beslag, daar werden ook soldaten ingezet. En die gingen dan s'nachts moesten die op patrouille naar het front, naar Overloon. En dat bleef zo stil heen gaan, tot de Duitse leger terugtrok, de Maas over. Dus en toen was het hier, eigenlijk begon het niemandsland te worden. Mensen moesten evacueren, eerst hier van Brabant, hebben nog verschillende evacuaties in de molen gezeten, totdat Gijzer ook moest evacueren. Ja, en toen was het allemaal voorbij, toen bleef de molen alleen achter. Toen zijn we allemaal weggegaan. Dat was voor ons eigenlijk het einde van de oorlog. En moesten we op de evacuatieplaats wachten om weer terug te kunnen. En wat gebeurde er toen na de oorlog met de molen? Ja, na de oorlog, er was veel schade aan de woningen. Ook de watermolen had nog wat schade opgelopen. Met gevolg dat hij, helemaal buiten bedrijf was hij niet. Maar mijn vader die gebruikte hem toch niet veel meer. Ik was ondertussen groot toen, ik maalde op de motormaalderij. En in 1954 ben ik getrouwd en heb ik de motormaalderij meegenomen naar het dorp, naar een pand. En toen bleef de watermolen, mijn vader die hobbyde nog wel wat tot ongeveer 1957. Ja, en toen was het eigenlijk voorbij. Toen kwam mijn zus, die kwam op een bijzonder idee. En ik denk dat je dan het verder beter aan Michiel Rutte kunt vragen. Die kan je dan beter verder vertellen hoe het toen gegaan is na 1957. Meneer Rutte, u heeft de molen helemaal gerestaureerd. Kunt u daar eens wat meer over vertellen? Ik kreeg in 1959 een baan in Venlo. Wij wilden trouwen, hebben dat gedaan in 1960, omdat ik een baan had. En daarna wilden we een huis, een woning. We hadden het oog laten vallen op die molen.
die was erg geschikt, vonden wij, omdat het een goed gemetseld gebouw was van 7,5 bij 8 meter. Had veel mogelijkheden, maar het was allemaal nog onzeker. We hadden ook ingeschreven op een flat in Venlo. In 1 week kregen we toen de vergunning, in dezelfde week, de vergunning om de molen te verbouwen en een flat toegewezen in Venlo. We hebben even geaarzeld en toen toch gekozen voor de molen. Omdat die de mogelijkheden bood, dachten wij, om hem aan te passen aan onze wensen. Dat was de eerste opgave. We hadden weinig geld, we gingen een molen verbouwen en de basis werd een kamer, een keuken, een badkamer, 2 slaapkamers en daar hielden we het bij. We hadden nog geen centrale verwarming, allerlei dingen niet, maar we konden wonen. Daar zijn we aan begonnen en we hebben ons wel gerealiseerd, pas op, beneden kun je vergeten. Want als de Maas hoog wordt, komt hij vanzelf binnen. Dus beneden kun je niet wonen, dat kun je wel gebruiken voor opslag, maar dan moet je oppassen, want het water kan binnenkomen. Dus we gaan op de verdieping wonen en gelukkig had het gebouw 2 zolders. We konden de ene gebruiken om te wonen en de andere om te slapen. Zo hebben we dat toen ingericht en dan zijn we ons leven begonnen. Toen de kinderen kwamen was het gebouw te klein en we hebben voor en na in de loop der jaren 3 of 4 keer verbouwd tot uiteindelijk wij met de 4 kinderen daar naar genoegen konden wonen. Inmiddels ging de tijd door, de kinderen werden ouder, gingen de deur uit en wij bleven in dit huis zitten. Maar ik werd gepensioneerd, kreeg leuk vrije tijd en ben toen begonnen aan het restaureren van de molen. Die had daar buiten, aan de muur hing het rad. 30 jaar heeft het rad stil aan de muur gehangen. Het kon niet draaien omdat de as niet meer functioneerde. En toen zijn we begonnen met het vertimmeren met behulp van het waterschap en een handig neefje die lassen kon enzovoort. Voor en na hebben we dus de molen gerestaureerd, zodat het rad op een goede keer weer draaien kon. Toen heb ik nog wat geknutseld, geprobeerd stroom op te wekken met dat rad. Dat is niet echt gelukt, omdat het om dezelfde reden eigenlijk waarom de molen zo vaak stil stond, bij gebrek aan water, had ik ook gebrek aan water om stroom te maken. Want om stroom te maken moet je behoorlijk wat water hebben. Bovendien had de PLEM, toentertijd PLEM, die had geen zin om ons aan te sluiten op het net. Dat had ik gevraagd, maar dat deden ze pas als ik 90 kilowatt kon opwekken. Nou, dat kon nooit. Maximum was 17, dus we hebben dat vergeten. We hebben gewoon hobby, een beetje tuinverlichting daar, die draaide op het rad. Dat was het dan zo. Meneer Reinders, hebben we daarmee het echte geheim van Gijsteren ontrafeld? Nee, dat echte geheim, dat zal ik nog proberen duidelijk te maken. We staan hier bij de ingang van de watermolen. Je ziet erboven nog de zolderbalk, anno 1895. Die heeft die Hendrik Derks wel, mijn opa de molen van gekocht. Die heeft in 1896 heeft die aangebracht. Maar achter in de molen, op een zolderbalk, daar stond met zulke grote zwarte blokletters een zin aangebracht. Ik heb dat, toen als jongen heb ik dat kunnen lezen en daar stond om het ieder van pas te maken. Ik denk, wat zal dat nou betekenen? Ik ging naar mijn opa toe, ik zei, opa, wat betekent dat wat hier achter op die balk staat? Ja jongen, zegt hij, dat weet ik ook niet. Ik denk dat het te maken heeft dat de molenaar moet zorgen dat het meel wat hij maalt voor de boeren, dat dat correct gebeurt, de boeren tevreden zijn. Ik zeg, weet je ook wie dat aangebracht heeft? Nee, dat weet ik ook niet. Dus daar is dat bij gebleven. En dan zie je hoe alles een volgorde krijgt bij het gebruik van de watermolen. Dus het was niet alleen een watermolen, het werd in de zomer ook een vakantieoord voor de jeugd. Het werd een bijzondere molen voor stil te malen, voor de mensen nog een extra broodje te helpen. Het was een schuilplek voor onderduikers, voor Joden. En zelfs op het einde van de oorlog werden ook de Duitsers die vorderden de watermolen als inkwartiering voor soldaten die naar het front moesten.
En dan krijg je, als de Duitsers wegtrekken, de Maas over, dan komen er nog bij de evacuatie van de dorpen, dat er ook nog wat evacuees gebruik maken van de molen. En dan na de oorlog, dan zie je hoe mijn zus met Michiel van die molen een passende woning maakt. Als ik dan alles op een rij zet, dan denk ik, kijk, die spreuk heeft toch een bijzondere betekenis om het ieder van pas te maken. Hoeveel mensen, heeft hij die mensen allemaal op een aangename manier geholpen om toch te kunnen genieten van die watermolen. Om het ieder van pas te maken. Dat is het geheim. Is ook bij niemand bekend verder. Alleen nu is het openbaar gemaakt. Tot zover het mooie geheim van Gijsteren. Volgende maand gaan we op zoek naar het geheim van Leunen. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.